Pier en Marieke's jongezoon. Een jongen en een famke heel gewoon. Wat je thuis op boeten door. Weer krijgt leek als een oor. Maar toch had ze me klaar. Ja, heel speciaal. Fratsen, elke rij, kom maar mooi. Fratsen, elke rij, kom maar mooi. Een verrassing. Hey Pier, is wat ik stom vind? Nee? Echt het allerstomste van alles? Nou? Dat dus mem haar jitje net vieren wil. Hoe zou net? Waarom wil ze haar jitje net vieren? Ze wordt 40 hier en dat vindt ze vreselijk. Vreselijk? Ja, dat klinkt zo oud, zei ze. Ze wil gewoon een keer 40 hier wezen. Daarom wil ze het echt niet vieren. We doen dat niet hoor, je, zei ze. Stom. Ja, heel stom. Maar ik dacht, als wij daar nou eens een verrassingfeest van maken, zonder dat ze ervan weet, dan is dat uw cadeau en hebben we toch feest. Hoe was dat waan? Nou, bijvoorbeeld, we vregen je alle meisjes uit de straat om de vlag uit te steken. Ja, leuk. Wanneer is je mem jitje? 30 juni. Oh, dat is, dat is sneun. Hé, en wist wat? Dus hij speelt bij het korps nou. Ik vreeg je hem of ze net even met het korps komen kunnen. Alle vlaggen uit, korps door de stritten, dan is het helemaal feest. Ja, machtig. En dan moet er echt een taspraak worden. De burgemeester. Ja. Oh, zullen we hem vregen? Oh, ik doe het wel. Hij komt ook vaak in de galerie. Je wil vast wel een keertje voor de grap. En uw omke, die werkt bij de televisie. En ik zal hem vragen of ze net even komen kunnen met een cameraploeg. Ja, en we vregen je fysiek plaat nog op radio. En we bestellen taarten bij de bakker en alles stiekem. Zonder dat dus men het verneemt. Oké, waar zullen we maar beginnen? De vlaggen. Ik heb wel een briefje, meidje. Daar zitten we op dat elke keer de vlaggen uitsteken maakt sneutemoon. Dat kunnen we op school wel kopiëren. En dat gooien we overal in de bus. Ja, kom op. Al gauw had ze een briefje kleer. Beste buurt, sneun is het feest. Volle Jim dan de vlaggen uitsteken, het korps komt en de tv en de burgemeester. Ek de oren dingen regel ze handig. En het aardige is, elke keer werkt het mooi. Alle jaren vinden ze het een leuk idee. Zelfs de burgemeester belooft dat er komen zal. Ja, natuurlijk. Mooi. Sneutemoon, 30 juni, de grutte dag, stenen Pier en Marieke al betiet boeten door. Benijdsjoggers om haar heen. Er hing je nog maar een peervlaggen uit. Maar al gauw ging Roen om de dwarren iepen en komen de meesten naar boeten met grutte vlaggen en wimpels en lietse vlagjes. In een omsjog is de stritter veroren in een feeststritter. Het gaat goed. Machtig. Oh ja, dat is mij. Is je mem al van bed al? Nee. Ze krijgt Leijzen nog te sliepen. Die is heel raar op zien. Zo, daar in de 40. Daar komt het korpssaloontje. Nou, dat wordt ze nou wekken, denk ik. En wat er naast wint? Zo, naast het korps. Zo dan. Dat is de televisieploeg. Die binnen de zek al. Daar komt de burgemeester Ekkelon. Oh, Pier, wat geweldig. Het komt al in je kleer. Oeh, ik ben er zenuwachtig van. Nou is men nog. Ha, die Marieke. Dag Pier. Je hebt je al kleren als ontvangstcomité? Ja, burgemeester. Het muziek komt er Ekkelon. Ja, ik zeg het. Ze zullen je voor hoers wel stilhouden, Tink. Ja, dat ga ik opraad, muisheid. Die zit echt in het korps. Mooi. En als je mem dan uit de door komt, Marieke, dan toch een keer botten mijn butsje wel goed. Daar komt ze. Oh, maar Sjen, hoe is mem zit? Oh, ze snapt er niet van. Sst. Ahem. Mevrouw. De burgemeester. Jo sjogge er zuiver van op van al deze drukte en dit feestvertoon. Dat kijkt mij ook wel begrepen. Dit hier grif net verwachten van de morgen. Maar het is vanzelfs een speciale dag. Een hele bijzondere dag. En daarom wil ik jou uit namen van elke dien, van de hele stritteren, van hartelijk wensje mij deze dag. Nou ja, dankjewel. Maar beste meesker, sorry.
ik begreep nog net heel nog goed. Waar heb ik dit onder tankje? Ik bedoel, wat is er Joet dan zo bijzonder dat je hem dit alle jaar zo op touw zette? Mevrouw, misschien ben je nog net goed wekker, maar het is Joet 30 juni. Ja. En? Er gaat jou nog net een luchtshop. Nee. Het spijt me, maar wat... Laat ik het duidelijker sissen. Wanneer is het jouw jetje, mevrouw? Oh, mijn jeetje. Nou, 30 juli. Pardon? 30 juli? Oeps. Oh. Maar dan... ja. Oh. Ja. Oh.